Voor een goede mondbehandeling gaat u naar Dental Care. Dental Care gevestigd aan de Linnaeusstraat in Amsterdam-Oost. Deskundig en ervaren in tandcontroles, tandenbleken en spoedbehandelingen. Bel of kom langs voor een consult. Dental Care, kwaliteit, garantie en zorg van uw gebit. Onze professionals staan voor u klaar. We gaan lukken naar Cultuur TV. Tam sabaka gang. We gaan naar dape wang. Ja. Tijd voor het nieuws. Go look op je nieuws. Cultuur nieuws. Pas de van straat is respontu. Unde banieuw. Sadef arkina nieuw. Cultuur nieuws. Pas de van straat is respontu. Suriname zo'n hele klan. Maar go dek die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari, yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of innings, dambotaki on the right place, different colors. One stage, go go go, be alo be grow, be we la fu as I guess that I go, be corruption and I take blow, yeah. Cultuur TV, Alston Sanayong op locatie en vandaag is mijn locatie in Commewijne. En Udina peperpot. Peperpot, wanneer ik het heb over peperpot, dan hebben we het over peperpot. Zoals u de beelden hebt gezien, dacht ik, weet je wat, komt ja de beelden ko even geven. Want misschien denkt u van, hé, maar waar is peperpot? Peperpot is een oud plantage bij een koffiebemikkie. Je snapt toch? En hier staan we eigenlijk voor het oud koffiefabriek. Weet je, waar we interviews zullen hebben met Commewijne Baas. Ik heb enkele beelden voor u geschoten. Even lukken voor de situatie dit jaar. En ik zou zeggen van ja, dit is Suriname, een deel van Suriname. Want we weten ook dat furu money sa ikong inakondre zijn toeristen. Als we zijn jong in gesprek met Commewijne Baas. Suriname altijd dichtbij. Je snapt wat toch? In Meati, Srana. Suriname, yeah, yeah, yeah. From sea, from star, maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Suriname, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Cultuur TV, Commewijne Baas, welkom in ons gesprek. Het was een lange tijd sa uno interview, ik denk sinds vorig jaar. En de laatste die we hadden was met Budeke, denk ik, Ansadi. Isabi baka dat uno doen next tomorrow. Ayari komt sa. Ik heb je opgebeld om te vragen van waka, Commewijne, hoe zit het met Commewijne? Van Commewijne sa Ayari, Serefi, etcetera, etcetera. Goedemiddag, Commewijners. Commewijne Baas, nankene. Commewijne Baas, nankene. Asana, alasan waka switi in a jari,
In een jaar die kon, no de, na stapvoet. We chare waka we luku sei sa tapaveld. Tapaveld en mi kon si no de taki no de in Commewijne wasan is sa in Commewijne toch en des mij tan bel mi tak van jongen sang une siu jongen une siu Commewijne Baas nandi kwe waar ben je dan dem mij wan arki wan sang voor Commewijne Baas dan mi tegen de tak be komen ik tegen dit met mijn fans hier in Commewijne en dan want ze blijven me volgen dan mi kies klachten uit Stalkersever, Richelieu, dit weer Materiabo, taki den criminelen, het troeboedappe. Samuan tegen den criminelen taki, u stop na een gedrag dat hij, tak we broko wie desmaf me en oso. Desmaf me, no moest aplas voor uno, tak we go snappen voor den stand voor desma. Weet je, des mij bij de stand so tranga voor fenamoni, tranga voor fenamoni ba, dat is mijn lasasan voor een appel en een ei, dat is mijn lasasani. Dus, met begi ding, taki uno queen Commewijne, ko trubu Commewijne, want dan wel dat Commewijne Baas op pot de mannetjes vindt, tapaveld. Toch? En dat je pot de mannetjes met tapaveld, dan ja, je mag sabi, tak na pakslag wokisieren. Pakslag wokisi, dus me begunu, taki uno kong, ugo roko tranga men. Ugo roko tranga, asan nono de, na teke rustig. Je ziet hier die de mij bouterse. De man ne check, en look at people nono de. Dat me kon volgen, dat de man ne luku, de man na so politiek, de mij focus nono de, alles aan politiek. Maar we, in een jaar zei kon vanaf nu, Commewijne Baas de heer die tapaveld. En a eerste stand sami doe van jari. Na, huise campagne mi go, Willem campagnestraat. Dat heb ik een donatie namens mevrouw Lilian van Gene, daar in Nederland, met tapwan jari. En ben wan doen aan een kinder thuis. Dus de actie Commewijne Baas van waar kan ik doneren. Heb ik er gezegd van mevrouw Lilian, dan doneert hij naar een huizencampagne aan de Willem campagnestraat. Dus zo heb ik het gedaan. Omdat, zeiden me begin dape, omdat een campagne of voer uit nou, vanaf nou, kom ik aan 2025. Want na verkiezing euro, dat je ziet, alles mij komt op het veld. Maar, met eigen uno koskosi men, libak koskosi even aan achterwege men. Heer die we koskosu schreef, heer die op Facebook. Tangalanga na jouw de in Suriname, tangalanga na jouw de in Suriname. Kulibas aan het achterwege. No, say you must do. If you want roko voor go poor a regering, dan roko tapaveld. De roko tapaveld. Dat is 2025 doro. Je luku sumai winanga sumai lasi. Maar de man sap taki Commewijne Baas. Ik kom. Mina volgens mi doa san disi ba. Maar in een waan disi, mi kan tegen tak Commewijne Baas. Ik kom tranga tapaveld. En te we komen. Dus daarom met tegen naar dat net bij. Ja, naar dat denk ik. Je hebt net aangegeven dat criminaliteit kortom is stegen in Commewijne. Vast hoe de mij broko desma also de mij gwanga desani. De desan dat no ben dikba of no de asan de ba maar abe dalen. Maar nu vanaf januari asan steken jongen, de mij gwanga bruskotter, de mij gwanga desma gasbom. Ta een fotosie schreef me hier. Bolletrystraat. Bolletrystraat tak de mij gwanga bijna 16 voeding een gascilinder. Pou de jongen. Pou ik go nu de jongen. Als een trang op gides maar go bij de gasbom. Dat we snappen take des maar gasbom. We take de oudjes de gasbom. Als een kosari batok. Ja. Liba saat achterwege ugo roko men. Usukwan fasi fugo roko. So fukan chamoni kongi frocha insi. Want als een trang op man, dat if je go snappen voor furu. Want die door insi.
Nou, next morgen, je gaat koti straf voor je vertraagt. Dan zo vertraging je tjakong. Ja. Zo vertraging. Dus met tak na jeugd voor Commewijne, zowel geheel Suriname. Tak ulibasan achterwege, jongen. Look hoe je het hier bato kapalan je takanga den jong want toch. Kapalan je takanga den jong want toch. Tak isabi toch. Dus daarom met big up kapalani toe kapalani utakanga jeugd utakanga jeugd. Isabi toch. Ja, en Commewijne Baas heeft dat nu na campagne of voer uit. Isabi vanaf nu kom je 2025. Ik zie alle kleuren, volgens mij je hebt alle politieke partijen op een kleur, je op een stelving. Ik zie je soms rood, paars, groen, oranje. Isabi, wil je dat alvast prijsgeven wat jij gaat doen of wil je het nog voor jezelf houden? Nee, ik hou het voor mezelf. Ik hou het voor mezelf. De man is me, de man is Commewijne Baas. De man is me weer ready. De man rekent dat, Commewijne Baas na percaya. De man is Commewijne Baas weer Geri. De man rekent, Commewijne Baas na Geri. De man is Commewijne Baas weer oranje, me weer een oranje pet. De man rekent, I mina VAP. Partij no schrijft nam fest ete jaere. Partij no schrijft nam fest ete. Me op een gevoel, je suma me lobby en dat dape me potting. Ja. Dat nee, alles maar abasan dat hij. Je hebt een gevoel, pay je want de, dan heb je nog want de. Maar de mika tegen dat Commewijne Baas contranga. Ja, ja. Wat een partij de, sang is zoekuf Commewijne Baas. No de, want partij de. Met dat verschillende partijen. Maar mika tegen dat je de partijen en lombaka Commewijne Baas no de. Ja. En van je vindt een model, Isabi, want je hebt iets gezegd dat je politieke partij no schrijft je idee. Maar in Suriname is dat een soort model dat je tegen een regering dat die dat eigenlijk agerselijk je in een soort beef. Ja. Isabi toch? Dus bijvoorbeeld nu de jubo tak komit fi happy dat de mabo tak hier maar sama NDP'er. Isabi toch? En kotaki if you broko NDP. Dat de mama tak je ishi amana fi happier. Isabi, heb je zulke dingen ook in Commewijne? Of is het anders hier zo? Nee, het is hetzelfde. Dat precies zo lekker van je uiting naar dat die. Isabi tot de mij zie je op de straat. Je me hey, maar sama NDP'er jong. Oh, maar san die no, mina Suriname. Ja. Suriname mi want chago tapa wereld kaart no de tak de mam roko men fu doro pe de mam doro. Wat uno doro po doro pe mum doro era. Sterna top fuabong en previa funa nyuya seiko o jingle wish you single. Ja, en de geluiden zei je hier, Isabi, is het positief dat je nou dus vanaf december kom je nou de je ziet dat de ma abibchin positief of de mij klagen het dat je rasa nego in Commewijne qua ontwikkeling? Nee, qua ontwikkeling anego. Temetegi anego, omdat met de heer die tapaveld, me heren van des mij klagen. En tijdens mij klagen, ik tijdens mij het jaren kon gimi. En tijdens mij jaren kon gimi, isabi trouwens het is stil, trouwens en gewoon rustig, trouwens ewan jugu. Maar dit heeft me tak, Commewijne Baas, no me grap, goffing. We volg you. Roko gide passie, Commewijne Baas. Dat met tak gona log to see, dat met tak zorgvliet see, dat met tak gona resort meer zorg see. Pe mi opa, altijd, mi groet opa, altijd beluku, voeding gotro in Commewijne. Yeah. Resort meer zorg. Altijd amang een aantal jaren ba, maar altijd amang kom op in Commewijne, die den kanalen. Altijd amang kom op. Altijd aan mij zorgen maar van hoe kring den gotro. Precies zo is het maar bij weekend kong des mij go kring den gotro. Maar no de asandat no de moro, want vroeger had je geen pokling. Ja. Pokling no bete. Dan amang wan no mo edina gotro. Dan mang erigeri nanga desma ina birti van tak komen jullie, we moeten schoonmaken. Zo je ziet desma ego, desma kring gedeeltelijk meer zorg ja zo. Pe amang belibi, altijd amang hoor ik. Daarom ik hier even passie toch, Paulus Tilburgweg. Ja. Is het toch? Amang kisa
aan dat straatnaambord, aan kiezing. Dus daarom, omdat we doen in een gemeenschap, ja zo. Ja. We doen we liep een legacy naar bakken. En daarom met Commewijne Baas, toch? Mina ting elas no de. A feti sami wan fet no de. Na gide man, na gi Commewijners no de. Taki Christendam, Sadiodam, Rasmondam, Golekweg, Gotongroyang, Peperpot weg. Nu Amsterdam Zee, dat weer Zorgvliet Zee, Wisso Zee voor Commewijne. Tak de mamluku den passie. Want te alleen bigi kong. Boy, you maar hoor passie. Na probleem. Toch? Dat is een diri bafu bij de onderstel van de wagi. Is dat toch? Dus met echt pleiten, sami wan pleiten in een wan se kong. Na giden passie voor Commewijne. En mi opdoing. En wat man zei arkimi, apa open orgimi. Toch? Dat is van mijn doing. Ay boy, dat gado boy. Dagadobong. Ja. Terwijl ik op Chimoro Fara gewoon tapa ontwikkeling voor akondres Philip voor Commewijne. Isabi wan soort bauta sande, isabi de man tak bauta no lowe, tramai tak imnom tak ama lowe de man oma fenamang. Isabi toch waka fa de geluiden bij de refi in Commewijne. Ja, isabi de mij actie me ook toe pe bauta de mij actie me pe bauta de. Isabi toch, dan met hij de taki boy, da fugo suka mano. Wat zo maar usa pe bauta de. Die de me lonsuku bauta. Luku bauta ja. Bauta ja toch. Mina want dem bauta man, mina want de bautist. Ja. De man sabi toch. Omdat zij de mi betegi want ten toch. Ja. Akel desiri bauter zo. Maar mi be luka kel dat toch. Akel na lek jay na pasi, da lek te weer. Oud-president of zijn vader? Zijn vader. Ja. Zijn vader, akel na wan valk sweet kill jongen. Akel lukumi vanaf die me bij op 13 jaar, 14 jaar, toch? Akel bino tak in details. Ja. Maar akel be ko libija en dat akel ko libija dan precies zo, want via wan traumatief me, dan be ko leer sabakel. Dus dan akel bigi tek me lek tuin man. Dan me koroko ja so insabi toch je pa harak tanga de so santi so te lang ate bakan na bedoro ta altijd dan man meken sweet supu gimi ba ta mata krijg kom eten ta so je si me gonyang wes don we gitori maar kel be de wan valk rustig kel jongen ja echt te me takanga kel so toch dan precies so da akele te me wat longo winkri ta so je si me longo ba en san na winkri ja dus altijd me luku fakel dati toch? Maar die akel kon dede, jammer dat ik nog ben mandoro dape, omdat ik bij die wat rangoedanigheid. Dus dan ben mandoro dape, maar is die bouter zo? Echt, ik kan tegen dat ik dede wel die bouter zo. Ja, oké, dus daarmee heb je, dus daarmee heb je missie de boom, dat man doe. Bosje brug, nou af den toch? Missie de boom, dat man doe toch? En dan mij taan doe boom. Soms tes man no be ap nyang na soye si tak amay prat wolo paket wolo sana man be do o mes mate des may simi elon nga de paket ke kwin Commewijne toch de mi voormalige DC DC Polak want dan Amerikaan DC Polak mga DC Polak we Lomaveld jaso toch dus dan precies zo we die we long met Lomaveld dan hij stand o akele temi hey boy sang soms mij even op jong loncha dis gogeng na precies zo we yepi puma yepi precies zo we yepi dus daarom altijd moet dan big up akkel die zien. Ja man, dus eigenlijk kan je zeggen, nu heb je het zelf gezegd dat je kan de Johara paars, maar oké, dat staat nog niet vast, maar je bent wel een bautist. Ja, ik ben een bautist. Juist. De meeste man sabi dat ik nou een bautist, de meeste man sabi.
Dus if you bij de regering die zie, isabi toch want isi amana revolution man, de ma bevrede tak sani bob sa ina kondre, isabi toch et cetera. Oké, nou de man fena man. Je behandelen anders af. Ja, misa takasan is nou een politieke spel. Oh, politieke spel, maar als aan die zie, toch? Na zo voor de man kan scoren. Die mannen willen scoren. Maar ik kan tegen tak, ik kan tegen deze man tak, hoe de gewoon rustig. Maar ik kan tak ama score, want no de wins van je draaien, ama lowe of de man fenama. Ik kan tak de man score. Juist aan mij score. Zo maar score. Bouwt ze score no de. No de aan mij score tapaveld no de ba. Dat ik kan tegen. Want alles man no de wacht af verkiezen no de 25 mei. De mei wacht die 2025. 2025. Nee, ik score. Mi tegen tak akele score. Ja. Ook in Commewijne? Alla sifus ranang. Alla sifus ranang. Nikere wachti. No een brebi tak nikere wachti. Te midoro nikeri. Dat de mau sasani. De man osap notif nikeri. Te midoro nikeri dan een probleem. Dat ik tegen de man taki. Alla de niker man san sap mi. Tok den tegen de man tak na wulag de jaso. Wulag boy. Dat te midoro tok dat de man mag sabi. Doisri. Julio alla de man rampi. Alla de man sabi. Te we tak over one baas in Nikeri. Amanda Wayland boy. Amanda moest bij de boy. Dat was een probleem. Te we tak one baas. Dan na siki. Siki one nomo. De man mikantaki. Siki one nomo bij dat herbigi kel dape. Siki. Ja. Besa bij Lomaveld ook toe. Dus te mi doro Nikeri toch. En mochari go. Ja. Mochari want ik wou Nikeri de yosi. Ja. Te mi doro dape. Dan een probleem. Ja. Nee, duidelijk het al, Gregor. Een vlotte babbel. Ik zou zeggen, een heel goede babbel in het jaar 2024 januari. Isabi, je bent ook maar net dat woord. Ja, toch. Dus Sammy want doen, ja. Me want big up. Them boys me, alle de fans me ja zo no de. Wat, de me big up me ja zo. Ik kom away na. Alla say de me big up. Larry, alla de Larry. Alla den Gregory's. Gwa lochtu say. Gwa Team Storko. Gwa Team Storko, gwa LNC. Alla de mannen Leroy, Leroy. Alla den nefo of midape. Zowel Sulan na de boys midape. Ni Amsterdam. Toch? Met sena lobby gunu, met sena lobby. Tan volg Commewijne Baas. Zo gaan we taki de familie Gurahu, Shaky, Fernando, Commewijne Baas dit jaar. Me komen. Ja. Dat we big up go naar Hollanda say dat de trace dem batakanga maere. King Blij. Ja. King Blij Paramaribo Baas. Amma dat sap me. Ja. Amma sap tak tembelong. Charlesburg toch? Na alla die mga man dat bede. Dat me sena big up ga dat die zowel want 2 maanden van man san deja no de. Toch? Dat na woef, snoep, familie Panka, dat met dat furu familie Panka, de familie Panka, dat na en voor beur alla de man. Ja. Dat de man sabi, dat we gwa Charlesburg zie, dat we tak boy sang, boy Paramaribo Baas boy, sang blakka boy, Blakka boy, you 2 maanden boy, blakka boy. Alla de man mi dat pe drama, alla de man Charlesburg, u take me in lobby. Maka agees vleet aan skip. Alla de man of me. Abra broki. Me koma abra broki. Joosje alla de man of me dat petok. U take me lobby boy. Me koma here. Me koma. Ja. Zo lobby me man. No maar duidelijke taal. Zijn uw boodschap kom je people? Dat slot. Kom je big up. Even eten een man of me. Wat een man te weer bij ede. Ja. Bussy Bigs daar Hollanda passie ook toen. Alla de wensjes aan de dape. Toch? Bussy Bigs take you big up. Bar fanta moya gimi era. Barama gibi. Wat tries demi follow say do. Ida Jamaica da pedo de kotiske hier di dans oso. Maar so lobby mi brada. Ja man, oké. Lobby ook toe. Ge familie Velter, Boyko familie Tiwart. Alla des map Milando ki. Leandro, alla de man of me. Ja peperpot. Nanga alla de man mi sande ja bakasi ja so. Ik vergeet maar in elk geval, alle de mannen of mij zo peperpot. Zo lobby man. Zo lobby. Of dan volg me man. Me komen jongen. Yes, duidelijke taal.
Tot slot, een boodschap die people in Commewijne, maar ook to people, kota people Suriname. A people van Suriname, mi lobo no boy. Commewijne Baas, aku senang kabeh. Dat betekent, mi lobo alamala. Ja. Duidelijke taal. No hoor not lo, tambri binu srefi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Stay tuned, Kulturu TV. Unom nee desko to kwalek te de mai paku anere. A morgen gevaarlijk zijn niet aan de ino atoso. Na te you abiwang. Gedemotiveerde verpleegkundigen of wat gefrustreerde datra. Maar siki lai. En de massa abasiki, de ma ab money. Nou, voor de gek, kan mij door voor de keer. Ik moet ook zo voor jou, mijn vriend. Nou, vliegende president. Maar de lastenverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luku kulturu TV traga. Mi lobi kwale wat ala de me luka programma di. Sodra at boy, at televisi mi esuku boss. Me ope bon traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu. Mote unu na man pan het jaar.